Dit wordt helemaal heel mager. Kijk, deze wordt wat dikker, maar dan is het helemaal weg. Dit is net de enigste vogel die het verzwakt is door het koude winterwaar van de oude dagen. Bij de vogelpit zien pissers moddergat binnen ongeveer 15 vogels binnenkwamen. Ze kon geen eten vinden totdat een soort wetten beverzen wie. Voor de reigers de sloten dicht. Wij hebben hier een dooghaar zitten, die zit toch veel in het water. Maar die kan natuurlijk nu niet duiken onder het water, want je hebt natuurlijk alleen maar ijs. Dus ja, dat is meestal de verzwakking waar ze op komen. Ik zwaar het is voor orenproblemen bij de bisten. Waar hier reiger zitten, die heeft, staat met de veren en de poten vastgevroren in het ijs. Ja, toch puur de nachttemperatuur laag boven het ijs kan toch oplopen tot min 20 graden. Ja, waardoor ze toch vastvriezen. Bij de vogelpits vangen ze op het stuit een grut verskaat om vogels op. Kerkuilen, zwanen, ganzen wel, eenden, reigers. Dat zijn echt de meeste dingen die binnen zijn gekomen. Wat de vrijwilligers kreeg dwaamatten om de vogels weer beter te maaien, hing het af van hoe de bisjes bij de vogelpits binnenkomen. Zijn ze echt verzwakt door de kou, weet je, dan eerst warmte krijgen. En dan zorgen dat we ze aan eten krijgen. Antibiotica desnoods voor de dieren die wel gewond zijn. En anders is het gewoon zoveel mogelijk voeren. Het is even een drokke tijd voor de vrijwilligers, want de prottenvogels hebben hulp nodig. En dat alleer voor het goede doel. De vogels zo gauw mogelijk in de natuur weer vrijlaten. Als we wat op kracht zijn, is toch de planning dat we misschien eind van de week, begin volgende week weer vrij kunnen. Maar we hangen het even een beetje vanaf. Het ijs moet eerst wel weer vrij zijn. Want anders zet je ze weer terug in de natuur, wat nou natuurlijk nog steeds bevroren is. Dus ja, dan kunnen ze dus net zo snel weer aftakelen.